ZVL. Omroep ZVL. Waar de meeste mensen al moe worden van het idee van de avondvierdaagse, gaat Frank Boerenbach vandaag beginnen aan zijn ultieme wandeltocht. Hij gaat langs alle 342 Nederlandse gemeenten. Hij begint vandaag, op 21 februari en is klaar, midden augustus. Wij spraken hem en wandelden een stukje mee. Ik wil heel Nederland bezoeken, maar dan heel in de dubbele betekenis van het woord. Heel Nederland totaal, alle gemeentes. Maar ook om Nederland een beetje heler te maken. Want ik wil donaties ophalen voor de mensen die met kanker hebben te maken. Frank maakt de wandeling omdat hij in zijn omgeving veel mensen is verloren aan kanker, waaronder zijn vrouw. Het streefbedrag is minimaal €128.000. En daar heeft hij een bijzondere reden voor. Omdat in 2023 128.000 mensen in Nederland de diagnose kanker kregen. Uiteraard zijn er een paar plekken in Nederland waar hij naar uitkijkt om te gaan wandelen. Ja, de regio waar ik zelf nog eigenlijk het minst ben geweest is Friesland-Groningen. De Waddeneilanden, die heb ik nog niet allemaal bezocht. En op deze manier kom ik op elk plekje in Nederland. Nou, ze denken altijd dat hoe verder je op vakantie gaat, hoe mooier het is. Ja. Maar er is in Nederland nog zoveel te ontdekken, zoveel te zien, dat ik wel eens denk, waarom ga je zo ver weg als er zo dichtbij nog zoveel te ontdekken is. Ja, en het leek mij ook wel gewoon cool om te kunnen zeggen dat je heel Nederland gezien hebt. Hoewel de prestatie erg indrukwekkend is deze leerling nog niet onder de indruk. Ik zit op voetbal en dan moet je ook zo ver lopen. Ja? Dan moet je steeds heen en weer lopen. En dan zometeen loop je dan zoveel kilometer. Dus eigenlijk is het gewoon een makkie wat die man doet. Ja. Na het afscheid was het tijd om de wandeltocht voor te zetten. Want meer mensen willen een glimp opvangen van de passerende wandelaar. Ik ben hier ontvangen door de burgemeester en de kinderburgemeester. Ja. Maar eigenlijk de komende 20, 25 gemeentehuizen die ik bezoek, daar staan allemaal burgemeesters of wethouders op me te wachten. Dat is mooi. Het begin is in ieder geval al goed gezet en ik wens u nog de toon is goed gezet. Ja. Plezier en succes op uw wandeltocht. Ja, dankjewel. Dankjewel. Okay. De reis is te volgen via de website heelnederland.nl. Omroep ZVL.